Nou, wat gaan we vandaag weer doen? We gaan babykonijnen kijken. Had daar eentje baby's gekregen dan? Ja, we hadden een gedumpt konijntje. Ze was een meisje. Alleen ze bleek toen baby's. Ze bleek toen zwanger te zijn. Nu hebben we heel veel. Ja, dat is heel schattig. Ja. Oh, dus we hebben baby's. Het lijkt me heel schattig. Ja, nou, we laten ze. Kom, laten we maar even zien. Leuk, babykonijntjes. Dat is ook hier iets leuks. Jonge diertjes zijn altijd leuk. Ja, babydiertjes. Zusjes en broertjes zijn niet alles. Ook even laten zien. Oh. Die is leuk. Die wil ik, die wil ik. Die wil ik. Nee, die wil ik. Oh, wat is dat voor een kleurtje dan? Klein. Oh. Jongens, ik wil nog even een konijntje zien. Ah, maar ze is zo schattig. Ja, dat is zo schattig. Hij moet ik ook even voelen. Ik zie het al, dat is een blij watje zeker. Hoor. Nou, laten we even kijken wat we meer hebben. Deze is creme of zo, met blauwe ogen. Zo schattig. Oh. Het is een beetje donker. Wat is dat, Blessie? We hebben nog meer. Oh, mijn god. Die is nog leuker. Oh, die noemen we Blessie. Of niet? Dat is Blessie, toch? Ja. Kijk, ze blessen. Die andere Stormy. Laat even kijken, dus ze hebben haar namen. Nee, die dans blessen. Oh, wacht even, ik moet nog een foto maken. Nou, even kijken wat we nog meer hebben. We hebben dus baby's, schijnbaar. Hoeveel hebben wij daar? Ze zitten in het hok. Hoort die tellen eens even hoeveel baby's wij daar hebben? Het wordt druk geteld, volgens mij. Twee hebben we al gezien. En zijn ze leuk, dames? Ja! Ja. Nou, dat is die andere. Oh, Stormy. Stormy. Voor Stormy verder. Oh, die is ook zo schattig. Laat deze is voor mij. Oh, ik wil die andere. Nee, ik wil de eerste. Nou, ik vind het hoort te kiezen. We hebben nu al drie. Hoeveel hebben we nou nog meer? Oh, god. Ah, en chocoladebruin. Die wil ik. Die wil ik. Oké, Rachel, dan neem jij die, neem ik die andere. Oh, en ik dan? En neem jij nog een andere? We worden hier verdeeld in het Happy Hoppas team, hè? Dat worden dus toekomstige hopkonijntjes. Ja, weet je. Oh, dit is zo schattig. Nou, we zitten op vier. Dus eentje heet Stormy, eentje heet Blessie. En eentje heet Kiara. Dat is allemaal een stormnest. Ze zijn dus met de storm Kiara zijn ze geboren. Daarom heet die Kiara. Kiara, oké. Okay. We hebben dus nog één, denk ik. We hebben haar geteld. Maar is het nou Ciara of Kiara? Nee, Kiara. Dat is de laatste. Oh, die is ook heel schattig. Dus vijf? Dennis. Nee, ja. Dennis de Menace. Dennis was zondag, hè, als storm. Ja, was ook storm. Dus deze is Dennis, als het een jongetje is. Dus twee bruine. Ja, ik weet nog niet. Die ik gewoon. Ah, lief. Nou, gauw terug bij mijn mama. Dus we hebben vijf babykonijntjes. Vijf babykonijntjes. Oké. Nou, buiten regent het heel erg. En we zitten dus binnen pauze, daar houden maar handen door, kan niet meer stoppen. Oh, Rach, ik ga het doen. Oh, dat heb ik nog niet gemerkt. Oh, schatje, toch? Kom, dat ga ik nog niet. Het zijn mooie bloopers. Jongens, jullie hebben mooie bloopers gemaakt.
niet kunnen vinden. En we hebben oproepen geplaatst, we hebben alles al gedaan om te proberen de eigenaar te vinden. Maar telkens, zeg maar, zei niemand dat die van hem was. Maar we denken dat we nu de eigenaar gevonden hebben. Ja, maar hij, Amewedi hebben wij benaderd. We hebben Shiprida gedaan, had dus kinship. We voeren hem nou die laatste week waar hij echt honger had. Waar hij het koud heeft. Hij zit hier dus al 2 maanden lang zitten we op zoek naar de eigenaar van de kat. En ik hoop echt dat het nou de eigenaar is. Ja. Dan is die kat blij en wij ook. Want dan, bij de dierenambulance wil hem niet op komen halen. Dus dat is iedere keer zo. Ja. Zie hem zitten. Nou, ik hoop dat die baas hier eraan komt. Ik hoop, hij is wel echt heel schattig. Hij is echt een hele mooie kat. Maar ja, hij moet echt lekker warm binnen. Ja. En hij ligt hier iedere keer in een konijnenhok te slapen. Ja. Dat zou echt fantastisch zijn als we eindelijk na maanden de eigenaar gevonden hebben. Rustig aan, maatje. Is die dat? Ja, het is hem wel. Is hem echt? Oh, geweldig. Nou, de eigenaar is gevonden. Hip, hip. Ja, leuk, man. Ik ben het. Oh, wat ben ik blij, hè? Maanden had het dat gekost om mijn eigenaar op te sporen. Nou, ben je blij om je kat weer terug te hebben? Ja. Oh, super. Nou. Hij is wel een dik katje geworden met zijn haar. Nou, we hebben daar goed voor gezorgd. Ja.